We beginnen met Jan Rudolf de Lorm. Welk schilderij heb je meegenomen voor ons vandaag? De dansende acrobaten. En ik ga je meenemen, Ineke, naar het swingende Parijs van net na 1900. Deze verleidelijke, begeerlijke, ja, echt wel brutale danseres, eigenlijk een beetje een klap in je gezicht. Het brandt op je netvlies. En ze is gemaakt door een van de zogenaamde fauvisten. En die fauvisten, letterlijk vertaald, wilde beesten. Het was een groepje jonge kunstenaars die net na 1900 de Parijse kunstwereld onveilig maakten met hun nieuwe beelden. En die waren rauw, nieuw, vol kleur en zonder diepte en flauwkul, zoals dit. En dat waren kunstenaars die ook op slag beroemd werden. Zoals Henri Matisse, Pablo Picasso. En Picasso die woonde in een kunstenaarscomplexje op Montmartre. Allemaal heel romantisch. Nou, een beetje oude zooi was het. En daar kwam in 1906 een Nederlandse kunstenaar uit Rotterdam ook wonen. Kees van Dongen. En die sloot zich aan bij die fauvisten. En deze dansende acrobaten maakte Kees van Dongen in 1906. En hij laat haar baden in elektrisch licht. En elektrisch licht, dat was iets heel nieuws toen, net na 1900. Het nachtelijk Parijs werd ineens verlicht. Het kwam tot leven. Danszalen, theaters, het circus. En daar gingen die jonge kunstenaars naartoe om dat nieuwe leven te schilderen. Om deze figuren te schilderen. En Kees van Dongen, die laat haar baden in elektrisch licht, zoals ik net zei. En als je goed kijkt, dan zie je dat zij wit-roze opkleurt tegen die achtergrond die hij aangeeft door een hele eenvoudige blauw-grijze baan. Dat was eigenlijk een beetje een hand. Zij komt eigenlijk naar voren in het voetlicht. En dan het speciale accent waaraan we Kees van Dongen herkennen. Dat is dat groen. Knalgroen, de armen en het gezicht. En daarmee gaf hij de schaduw aan die dat nieuwe, felle elektrisch licht in zijn gevoel, in zijn ogen opriep. L'acrobat van Kees van Dongen, nu te zien tot 10 januari in de tentoonstelling. Ja, hoe kan het anders? Schilders van licht in Singer-Laren. Dankjewel, Jan Rudolf. Ik vind het bijzonder. Altijd als jij een schilderij toelicht, ga ik er toch weer anders naar kijken. Dat is een bijzondere kwaliteit van je. Dankjewel. Super bedankt.